In Gelderland mogen onder meer geen kraaien meer worden geschoten. En dat merken fruittelers goed, want in de boomgaard hangt veel beschadigd fruit. Wij telen een product voor de consument, niet voor de vogels. Goedenavond. Anderhalf jaar geleden was het koor in Heerde voor het laatst samen. En gisteravond herdachten ze de 9 mensen die na die repetitie overleden aan corona. En op Heumersoord bij Nijmegen zijn vandaag de eerste evacuees uit Afghanistan aangekomen. Veel boeren zitten met hun handen in het haar nu door de rechter plotseling het afschieten van onder meer kraaien, konijnen en vossen is verboden. Het is niet goed onderbouwd waarom deze dieren afgeschoten zouden moeten worden. Maar fruittelers ondervinden nu aan de lijve welke schade die dieren veroorzaken. We kunnen dit product niet meer verkopen. Dat is gewoon waardeloos geworden, niets. En we hebben hier heel jaar gewerkt, maar niet voor dit. De kraaien snoepen volop van de peren van Geert Berbe. Normaal gesproken zou hij daar jager Mark Jacobs voor bellen, maar dat heeft nu geen zin. We hebben geen vergunningen meer, dus we kunnen daar niks meer aan doen op dit moment. Andere methoden om de vogels te verjagen werken volgens hem maar nauwelijks. Een kraai is heel slim en die kent het heel snel. Dus ja, die heeft dat meteen in de gaten. En met afschot, ja, daar zijn ze natuurlijk bang voor. Hier zit de schade. En als het niet bejaagd wordt, dan gaat die populatie ook nog verder groeien. Dus dan wordt de schade alleen nog maar groter. Volgens LTO is de sector voor miljoenen gedupeerd. Maar van de rechter moet die schade nu juist eerst aangetoond worden. En dat kan wel even duren. Voordat we allemaal de case opgebouwd hebben, dan moeten we eerst leidzaam toe gaan kijken hoe onze gewassen aangetast worden. En dat we dan kunnen zeggen aan de rechtbank, hier, kijk, hier is... Wij wisten het al, maar nou weet u het ook. En ja, dat is gewoon krankzinnig. En dus is de hoop gevestigd op de provincie, die bij de rechter probeert om de beslissing weer snel ongedaan te maken. En dit is ook weer een aangetaste vrucht. Nog 3 weken voordat deze peren geplukt gaan worden. Die schade die loopt alleen maar op. Dus er moet echt iets gebeuren. Wij hebben een product voor de consument, niet voor de vogels. Anderhalf jaar geleden kwamen ze voor het laatst bij elkaar. De mannen van het koor De Lofzang uit Heerden. En sindsdien is er veel gebeurd. 9 leden stierven aan de gevolgen van corona. Gisteravond om 17:15, de tijd van de wekelijkse repetitie, werden in het bijzijn van familieleden hun koorgenoten herdacht in de Johanneskerk. Bart was 33 jaar lid van ons koor en hij zong bij de tweede tenoren. Bert Kort, geboren 12 maart... En zo komen alle 9 overleden koorleden voorbij. De mannen stierven kort na elkaar. Voordat het officieel moet, stopt het koor al met repeteren. Maar dan is het kwaad al geschied. Dan horen we van ziekte. Ernstige ziekte. Ziekenhuisopnames. Opname op de IC. En vervolgens overlijden. Ze worden gemist, maar het koor gaat door. Tijdens de dienst werd er alleen gezongen door hun dirigent. Volgende week wordt er weer op 1,5 meter gerepeteerd. Gewoon 4 klanken en soms 3, maar gewoon die sound die het zo mooi maakt. En dan ook het verhaal vertellen natuurlijk, het verhaal van Jezus. Dat is eigenlijk ons doel, de lof zingen. Een 30-jarige man uit Reden moet, als het aan het Openbaar Ministerie ligt, 12 jaar de cel in. Hij wordt verdacht van het ombrengen van de 35-jarige Marjolein Bos uit Eerbeek, vorig jaar op Valentijnsdag. Volgens het Openbaar Ministerie heeft de man uit Reden zijn toenmalige vriendin in haar woning met grof geweld om het leven gebracht. Dat zou onder meer blijken uit botbreuken, 2 klaplongen en de blauwe plekken op haar lichaam. Het OM eist daarom 12 jaar cel. Door zijn handelen heeft verdachte Marjolein Bos het meest fundamentele recht, namelijk het recht op leven, op heftige en onverhoedse wijze ontnomen. Marjolein was pas 35 jaar en had nog een heel leven voor zich.
De familie van het slachtoffer vertelde vandaag in een emotioneel betoog hoe hun wereld instortte, 1,5 jaar geleden, toen ze hoorden over het plotselinge overlijden van hun dochter en hun zus. Ze zitten vol met vragen aan de verdachte die een relatie had met hun dochter en zus, met name over wat is er nou precies die nacht gebeurd. Zo willen ze ook weten of ze pijn heeft gehad en ja, wat waren haar laatste woorden? Maar op die vragen gaf de verdachte vandaag geen enkel antwoord. Hij houdt zijn lippen stijf op elkaar. In een eerdere verklaring zei hij niets met haar dood te maken te hebben. Zijn advocaat stelt dat zijn cliënt haar alleen heeft mishandeld, maar niet schuldig is aan haar dood. Over 2 weken doet de rechter uitspraak. Leden van de Tweede Kamer waren vanmiddag op bezoek in Elburg en Oldebroek om met politici, hulpverleners en jongeren te praten over 3MMC en andere designerdrugs. Het gebruik van die drugs is een groot probleem in Gelderland en daarom vonden de burgemeesters van Elburg en Oldebroek het belangrijk om deze middag te organiseren. We hebben ze uitgenodigd om hier in gesprek te gaan met ervaringsdeskundigen, met ouders, met politici, met jongeren, om uit eerste hand te horen wat die rommel met iemand doet. Want de Tweede Kamerleden spraken vandaag met een oud gebruiker van designerdrugs, maar ook met de ouders van een jongen die door zijn drugsgebruik een einde aan zijn leven heeft gemaakt. Als je dat hartverscheurende verhaal van die ouders weer tot je door laat ringen, die hun zoon ten gronde zagen gaan door die rommel, dan denk je weer van laten we inderdaad geen tijd verdoen. En dan moeten we niet gaan zeggen, wetgeving die dit soort troep aanpakt, die kan nog wel even op de stapel blijven liggen, omdat het in Amsterdam en Rotterdam nog niet zo sterk is doorgedrongen. Dat gaat niet alleen over ontwrichting van gezinnen, maar eigenlijk ook over ontwrichtingen van hele generaties in een dorp en in een gemeenschap. En dan is het gewoon zaak dat burgemeesters maatwerk kunnen gaan leveren met een heel zorgnetwerk, maar ook met de politie, zodat ze gewoon die ontwrichting kunnen stoppen. Binnenkort gaat de Tweede Kamer weer debatteren over designerdrugs. Burgemeester Hazeloop hoopt dat de gesprekken van vandaag de Kamerleden overtuigen om snel nieuwe wetvoering te regelen. Hoe sneller hoe beter een algeheel verbod op de werkzame bestanddelen van dit soort designerdrugs. Bijna 50 jaar geleden werd hij gestolen. Maar nu heeft Harry Saxioni zijn oude Gretsch-gitaar terug. In erbarmelijke staat, maar toch. Maar ik verlang er wel naar hoor, als hij het eenmaal weer doet. Potverdorie. 70 Afghaanse evacuees zijn vanmiddag aangekomen in Heumensoord. Ze zijn de eerste bewoners van het kamp dat in de bossen tussen Nijmegen en Malde is opgebouwd. Defensie heeft paviljoens neergezet voor de opvang van maximaal 1000 mensen. Nijmegen lijkt de evacuees met open armen te ontvangen. Bij de initiatiefgroep Welcome to Nijmegen, die in 2015 is opgericht, stromen de aanmeldingen van vrijwilligers binnen. En ook oproepen van het Rode Kruis en vluchtelingenwerk voor vrijwillige hulp vinden veel gehoor. Delen van de gemeente Maasdriel blijven tot zeker 1 december een veiligheidsrisicogebied. Dat heeft burgemeester Henny van Kooten besloten. Die kondigde de maatregel eerder af na een serie aanslagen en incidenten die vrijwel zeker te maken heeft met de afpersing van fruithandel De Groot in Hedel. De maatregel zou vandaag aflopen, maar wordt dus verlengd. De politie mag daardoor langer preventief fouilleren. En Nijmegenaar Johan Vollebroek heeft vandaag met zijn milieuorganisatie bot gevangen bij de rechter in het kort geding tegen circuit Zandvoort. Met de uitspraak kan de Dutch Grand Prix aankomend weekend gewoon doorgaan. Volgens Mobilisation for the Environment, onder aanvoering van Vollebroek, klopt de gebruiken stikstofrekensom omtrent het evenement niet. En daarom wilde de Milieuclub dat de vergunning van de organisatie werd ingetrokken. De voorzieningenrechter gaat hier niet in mee. Komt er een raadsenquête naar de bestuurlijke crisis in Ermelo? Over die vraag buigt de gemeenteraad van Ermelo zich de komende tijd. Er is in Ermelo veel misgegaan. Stankoverlast, illegale bouwwerken en een gemeente die niet optrad. Kostte burgemeester André Baars uiteindelijk zijn baan. Maar gedupeerde burgers vinden het gek dat er voor een onderzoek naar de crisis niet eens met de burgemeester is gesproken.
Nou, als Stichting Doe zijn we daar verbijsterd over, want wij vinden dat de burgemeester een rol heeft gespeeld, een grote rol, in al die dossiers die onderzocht zijn. Je kunt dus zeggen dat het onze tegenstander is, maar ik vind ook dat je tegenstander de mogelijkheid moet hebben om zijn verhaal te vertellen. Maar dat is dus niet gebeurd. Volgens een woordvoerder van de gemeente heeft de commissie niet met Baars gesproken, omdat het onderzoek niet ging over het functioneren van de oud-burgemeester. Maar, zo zegt de gemeente, er moeten lessen worden getrokken voor de toekomst, voor de gehele gemeente. Dus het college, de gemeenteraad en de ambtelijke organisatie. Als ze zeggen wij willen uit het verleden leren naar de toekomst toe, dan vind ik juist die rol van de burgemeester ontzettend belangrijk. Overigens ook de rol van de gemeentesecretaris, die ook niet gehoord is. Wij vinden het als Stichting Doe daarom belangrijk dat er een raadsenquête wordt gehouden en dat iedereen onder ede gehoord wordt. En ik denk dat het verhaal van het onderzoek heel anders wordt. 3 dagen lang geen les, maar theater en muziek op scholengemeenschap Marianum in Groenlo. Het zogenoemde Open Up Festival moet leerlingen een hart onder de riem steken na de coronaperiode. Buiten de school. En binnen de school is het allemaal cultuur wat de klok slaat. De leerlingen vinden het wel oké. Leuke ervaring. Ik vond het wel leuk eigenlijk. Grappig om te zien. Ik vond het wel interessant. Ja, ik vond het heel leuk. Ja, leuk circus. Omdat het kietje wat anders is dan een normale lesdag. Omdat we heel graag sowieso echt willen vieren dat leerlingen weer met elkaar dingen kunnen gaan beleven. Samenwerken, elkaar leren kennen, zichzelf leren kennen door middel van culturele activiteiten en belevenissen. Vanwege natuurlijk 2 jaar heel veel tekorten op het gebied van samen zijn door corona. De Rijksoverheid steekt extra geld in het herstel van het onderwijs na de corona. Via het Nationaal Programma Onderwijs. Om scholen te helpen hun achterstanden die door corona zijn ontstaan weer in te halen. En dat is niet alleen cognitief, niet alleen qua kennis, maar dus ook qua socialisering en samen zijn. Na de diefstal 50 jaar geleden was Harry Saxionium alweer bijna vergeten, zijn oude Gretsch-gitaar. Maar op een heel bijzondere manier heeft hij zijn elektrische gitaar plotseling weer in handen. En dat maakt hem dolgelukkig, want al heeft hij talloze andere gitaren, zijn Gretsch is hem nog altijd dierbaar. Nou, dit is hem, de Gretsch-gitaar die bijna 50 jaar geleden van mij gestolen is en die ik onlangs, ja, op een miraculeuze wijze heb teruggekregen. En daar ben ik vreselijk blij om. Al is de Gretsch-gitaar er niet best aan toe. Ja, hij heeft echt geleden. Er zitten ook 2 niet-originele knoppen op. Ik weet niet wat daar gebeurd was. En op dit moment is hij ook niet elektrisch te versterken. Want alles is geoxideerd hier van binnen. Dus hij heeft waarschijnlijk ook idioot vochtig gestaan. Of geen idee. De manier waarop Saxioni zijn gestolen gitaar weer in handen heeft gekregen is vol raadselen omgeven en tamelijk bizar. Een onbekende man belde aan en vroeg hem mee te lopen naar zijn kofferbak. En ik zie opeens deze Gretsch. Hij zegt, dit is jouw Gretsch. Van 1970, zeg maar even, in die buurt. Jij herkende hem zelf? Ik herkende hem meteen, ja, ja. Harry's gitaar is destijds gestolen door een Duitse man met wie hij dacht bevriend te zijn. Het was niet de dief zelf die hem terugbracht, maar dat maakt allemaal niet meer uit. Ik ga hem weer laten reviseren en ik neem aan dat hij dan weer in de hele prachtige staat die hij ooit was weer terugkomt. Ik verlang er wel naar, hoor, als hij het eenmaal weer doet. Potverdorie. Ja, zijn we toe aan het weer. Vanavond klaart het op veel plaatsen even heel mooi op. En de noordenwind neemt later vanavond sterk in kracht af. En uiteindelijk volgt een rustige nacht. Wel trekken nieuwe wolkenvelden de provincie binnen. De temperatuur daalt naar een graad of 12. Morgenochtend is er hardnekkige bewolking aanwezig. En in de loop van de dag breekt echter op steeds meer plaatsen de zon door. Het wordt maximaal 20 graden en er staat niet al te veel wind. Ja, de komende dagen wisselen wolkenvelden en enkele zonnige momenten elkaar af. In het weekend wordt het ook nog enkele graden warmer. Zondagavond dan volgen enkele regen- en onweersbuien. En dit was Gelders Nieuws. Meer nieuws vindt u op onze Omroep Gelderland app. Ik wens u nog een fijne avond.